We gaan weer verder met een andere reeks. Dat is de schildknaap van de zwaarden. De schildknaap van de zwaarden. Ook weer een heel rijtje waar die allemaal voor staat. Het is natuurlijk, weet je, hier is het beste om gewoon spelenderwijs dat allemaal te leren. En niet allemaal in je kop te gaan stampen. Van, oh, dat moet zo en zo. Nee, gewoon lekker laten gaan. En eens in de zoveel tijd denken van, oh ja, kijk, daar staat hij voor. Deze schildknaap van de zwaarden staat voor problemen. Hè, want vaak zijn de zwaardenreeks is wat zwaarder. Dus de zwaardenreeks is wat zwaarder dan de staven en de bokalen, oftewel de bekers. Die is wat zwaarder. Best wel wat zwaarder, laat ik zo zeggen. Of dingen dat je leert. Heel veel leermomenten zitten erin. Nou, problemen van juridische aard. Daar kan hij voor staan. Of voor problemen van medische aard. Dat kan ook. Maar ja, dan zeg ik altijd, let daarmee op. Hij is analytisch. Hij is ook bezig met een plan of een idee te ontwikkelen. Dat dan weer wel. Hij is wel eerlijk. En hij wil ook altijd wel een vergissing rechtzetten. Of het kan zijn dat er sowieso een vergissing rechtgezet wordt als deze kaart getrokken wordt. Het is een volhoudertje. En het kan ook zijn, dat is heel mooie van deze kaart, is dat het betekent dat je uit een depressie komt. Als kind, hè, dus als je de kaart voor een kind trekt, hij kan best wel staan voor een teruggetrokken kind of puber. Of voor een agressief kind of een puber. Dus daar kan die ook voor staan. Dus hou dat ook even in je achterhoofd, zeg maar. De ridder van de zwaarden. Goed, nou deze jongen, je ziet het al. Hè? Hij is echt zo van, yeah, kom eraan. Maar hij heeft echt een beetje zo'n agressieve gezicht, weet je wel. En ja, dat klopt ook. Hij is best wel agressief. Deze ridder van de zwaarden. Dan komt hij op dat paard aangesjeest. Dominantie, hè? Dus zeg jij van, nou, wat is de karaktereigenschap van degene die ik nu net heb ontmoet? Zeg maar wat, je trekt de ridder van de zwaarden. Er zit echt wel een grote kans in dat deze dominant is. Nou, waar de ridder ook voor kan staan van de zwaarden is dat hij een geduchte vijand is. Dus daar heb je best wel moeite mee, omdat diegene best wel heel goed weet hoe die alles moet doen. Nou ja, er staat eigenlijk ook van, trek je niet terug, want dan zal de ander je neerhalen. Ja, dat klinkt allemaal wat dramatisch natuurlijk, maar je snapt denk ik wel wat ik bedoel. De kaart staat ook voor autoriteit, dus het is echt wel een autoriteit en het is echt wel een kaart om rekening mee te houden. Eerlijk, daar staat hij dan ook voor. Hij is niet bezig met zijn gevoel, hij is eigenlijk bezig met zijn verstand. Hij laat ook echt zijn verstand spreken. Nou, hier staat ook weer omgekeerd. Dus ik kan van deze kaart ook weer vertellen wat het omgekeerd betekent. Ik heb een paar dingetjes opgeschreven. Dat is namelijk dat hij best wel bot kan zijn. Dus eigenlijk wordt het nog erger als het omgekeerd is. Best wel bot. Overtuigd van zijn eigen gelijk. En zeker niet tolerant. Dus dat is als je hem andersom trekt. De ridder van de zwaarden. We gaan verder met de koningin van de zwaarden. Waar staat ze voor? Nou, dat is weer de zwaardenreeks, die is wat heftiger. Er valt met de koningin van de zwaarden niet te spotten. Je ziet het al. Er valt bij mij niet te spotten. Nou, dat is ook zo. Ze is best wel hardvochtig, dus dat betekent dat ze echt wel... over lijken is natuurlijk een heel groot woord, maar hardvochtig, ja, ze gaat er echt voor, laat ik het zo zeggen. En in die zin dat ze ervoor gaat, maar dat ze er ook wel, het maakt niet uit wat er gebeurt, zij wil gewoon bereiken wat ze wil bereiken. Nou, behulpzaam en vriendelijk, oké, dat kan dan ook nog. Dat is weer heel de andere kant op. De kaart kan ook staan op zich voor een scheiding. Dat is weer heel wat anders. Waar die ook voor staat, maar ja, dan zeg ik al, je bent geen arts natuurlijk, maar waar die ook voor kan staan is voor onvruchtbaar zijn.
Dus dat kan ook. Of voor eerlijkheid gaat boven alles. Dus in deze kaart komt wel terug van, je kan niet met de spotten. En ze is hardvochtig, dus ze maait alles weg wat er voor de voeten loopt, om het zo maar eens te zeggen. Maar ze staat toch ook alweer voor behulpzaam en vriendelijk. En voor eerlijkheid gaat boven alles. En daarnaast voor een scheiding of voor onvruchtbaar zijn. Dat ligt natuurlijk aan je vraag, je snapt het al. En dan als laatste in de hofkaarten de reeks van de zwaarden, de koning van de zwaarden. Nou, hij kijkt niet echt vrolijk, als ik heel eerlijk ben. Hij heeft zijn beste dag niet of zo. Misschien wil hij ook wel een kop koffie. Goed, waar staat hij voor? Voor macht. Voor een oordeel. Dus het is echt wel een hele duidelijke kaart, weet je wel, van bam. Ik sta voor macht, ik sta voor een oordeel, ik sta voor gezag. Dus echt iemand die je niet over het hoofd ziet. Hij staat daarnaast ook voor wijsheid en voor orde. Hij is zeer assertief, dus eigenlijk neigt het een beetje naar agressief. Of in die zin dat hij echt precies zegt wat hij wil en wat hij denkt en wat hij doet. Hij kan wel berekenend zijn, dus dat is weer niet precies zeggen wat je wil en wat je doet. Want dan ben je berekenend, dan zeg je natuurlijk niet alles, maar dan doe je wel dingen die in jouw straatje passen en waar jij zelf het beste uitkomt, om het zo maar te zeggen. De man kan ook intimiderend zijn. Het kan natuurlijk ook een vrouw zijn, hè, waar het om gaat, maar het is maar net dat je moet maar kijken hoe dat met jou geldt en hoe jij de kaarten legt. Als jij op een gegeven moment, dan heb je dat zelf wel in de gaten, of je deze kaart ook voor een vrouw legt. Goed, de kaart staat ook voor emotieloos, dus de koning van de zwaarden staat ook voor emotieloos. Degene begrijpt wel snel een probleem, dus probleemoplossend. Intellectueel, hij denkt creatief en hij is ook taalkundig, dus hij kan met taal heel veel. Hij weet daar heel veel van, hij is daar echt wel mee bezig. En dat is het mooie van deze kaart, want hij ziet wel alle kanten van een zaak. Dus hij ziet alle kanten, hij ziet de kant van jou, hij ziet ook de kant van degene over wie het gaat. En ook de goede eigenschappen van degene over wie het gaat, versus de goede eigenschappen van jou en de wat mindere eigenschappen. Dus hij doorziet de hele gang van zaken. Dus dit was de koning van de zwaarden. En dan hebben we nu de laatste reeks. En de laatste reeks gaat over de munten. Nou, dat is ook weer een vastlijst aan informatie. Naast natuurlijk de leeftijd, het proces waar je in zit, heeft de schildknaap van de munten te maken met praktisch bezig zijn. Praktisch. En leergierig en toegewijd. Een hele mooie kaart. Sowieso zijn de munten natuurlijk mooi. Ze staan voor succes, voor materie, voor geld. Het zijn echt hele mooie kaarten voor een beloning na het harde werk. Ja, zwaarden staan vaak voor hard werken. Munten kunnen er ook voor staan, die staan ook wel voor de beloning die je daarna hebt. Nou, de schildknaap is trots op zijn prestaties. Kan staan voor examenresultaten, voor studie. En hij staat ook voor bezinning. Dus even bezinning en kijken wat je zelf allemaal wil. De kaart schildknaap staat natuurlijk altijd wel voor nieuwe ideeën. Nou, daar staat deze ook voor, de schildknaap van de munten, ook voor nieuwe ideeën. Het staat voor je geld gaan verdienen. Kijk, je geld gaan verdienen, mooi. Plannen uitvoeren en groeien en uitbreiden. Dus hij is echt wel bezig met de doe-dingen in plaats van de dingen eerst gaan ontdekken. Dus hij staat echt wel voor dingen doen. Vertrouwen in anderen hebben, dat is deze kaart ook. Je aan je woord houden, ook een hele goede eigenschap. Het kan ook staan voor een student op zich. Of voor een jonge persoonlijkheid. Dus iemand die kan wat ouder zijn, maar dan toch een jonge persoonlijkheid hebben. Dus dat is de schildknaap van de pentakels. Dan gaan we door met de ridder van de munten. Deze ridder is praktisch ingesteld. Hij is ook betrouwbaar. Kijk, dat moeten we hebben.
Hij rondt graag oude zaken af die niet meer toedienen. Dat is dan een afronding. Degene heeft ook doorzettingsvermogen. Maar toch neemt diegene geen risico. Dus wel doorzettingsvermogen, maar dan zonder de risicogevaren die daaraan kleven. Wel heeft deze kaart moeite om zijn fouten te herkennen. Dus zijn fouten te herkennen. Dus hij heeft eigenlijk een blinde vlek voor zijn fouten. Dat ziet hij niet, of dat ziet hij niet meteen. Andersom, kan ik ook wel even zeggen. Daar heb ik ook wel een paar dingetjes voor. Dus als deze kaart, de ridder van de munten, andersom ligt. Nou, saai iemand of geen gevoel. Hij ziet alles somber in. Dus hij ziet alles door een zwarte bril. Koppige man, koppige kaart. Weigert om fouten toe te geven. Dus als hij zo ligt, heeft hij moeite om zijn fouten te herkennen. Maar als hij zo ligt, is het eigenlijk dat hij zijn fouten gewoon niet wil toegeven. Dus hij weet het wel, maar hij geeft het niet toe. En hij kan ook obsessief zijn in zijn wat hij wil en wat hij doet. De koningin van de munten. Nou, wat is deze mevrouw? Het ziet er allemaal heel gezellig uit. Mooie roosjes hier zo allemaal. Ze heeft een pentagram, een munt heeft ze in haar handen. Allemaal heel kleurrijk, mooie omgeving, ook een paar bergen. Het ziet er allemaal heel kleurrijk en gezellig uit. Nou, waar staat ze voor? Een zakenvrouw met diepgang. Kijk, dat is mooi. Een mild karakter. Ze is bekwaam, intelligent, daar komt het weer naar voren, en zeer ambitieus. Ze helpt anderen. Mooie kaart, mooie kaart. Ze is loyaal en betrouwbaar. En ze is praktisch ingesteld. Nou, je kan geen mooiere kaart treffen. Het is allemaal positief en gezellig. Dus daar staat de koningin van de munten voor. En dan als laatste de koning van de pentakels. Die staat voor een geslepen zakenman. Oké. Saai en fantasieloos. Nou, moet je ook maar leuk vinden, omdat als dat over je gezegd wordt. Maar in ieder geval kan die kaart verstaan. Betrouwbaar, dat dan weer wel. Wiskundig, dus ze houdt van wiskundige dingen. Financiële zaken, dat hij daar echt mee bezig is. Zakelijk succes, dat dan weer wel. Goede ondernemer en een geboren leider. Er zijn de koningen altijd wel geboren leiders. Deze zeker ook. Het is een branding, dat is mooi. En zakelijk succes weer. Dus weer een zakelijk succes. Dat was het laatste van alle hofkaarten. Ik heb ze nu 16 allemaal besproken. Het kan zijn dat jij denkt, oeh, wacht eens even. Ik trek die en die altijd voor dat en dat onderwerp. Of voor dat en dat karakter. Of voor dat en dat, nou ja, nog wat. Dan hoor ik het ook graag van je hieronder, want daar leer ik weer van en daar leren de anderen ook weer van. Dus mocht jij een bepaalde kaart van de hofkaarten eigenlijk altijd trekken voor ook een bepaalde emotie of een bepaalde karaktereigenschap of een bepaalde zakelijk inzicht of wat dan ook, dan hoor ik het heel graag van je. Nou, ik wens jullie dus, wat ik eigenlijk al zei, heel veel plezier en succes in het tarot readings. Je kan de tarot en de Lenormand ook samenvoegen als je dat wil. Mocht je dat interessant vinden, om daar een video van te zien, schrijf het me hieronder. Dan kan ik daar naar kijken. Wat voor een soort reading methode ik daarbij ga doen. Maar dat vind ik wel een uitdaging. Dus, en ik denk dat jij dat ook wel leuk vindt. Het zijn natuurlijk wel heel veel kaarten. Het zijn er 78 bij elkaar. Tarot. En dan natuurlijk nog, als je de Expanded hebt, 44 kaarten. Of de gewone Lenormand, 36 kaarten. Ja, dat is natuurlijk een hoop kaarten bij elkaar. Maar ja, waarom niet? Als je het toch voor jezelf legt of voor iemand, of voor iemand anders. Hoe meer kaarten, hoe meer vreugd. Dus mocht jij denken van, hé, dat vind ik wel leuk om daar een video over te zien, om die samen te zien, die kaarten, dan ga ik dat voor je doen.
Nou, nogmaals veel succes en tot de volgende video weer.